80% van de Limburgse leerlingen weten niet wat ze moeten doen als er iemand onwel wordt. Dat is een pak meer dan in onze buurlanden. Vandaar dat heel wat scholen in actie schieten en hun leerlingen leren reanimeren. In het lyceum kregen ze vandaag het bezoek van de ervaren spoedarts Ludo Kuijvers. Beademen. Ja, doe maar. 2 handen erop. Beademen. Arno en Elle reanimeren een man terwijl hun klasgenoten van het 5e leerjaar toekijken. Het is gelukkig maar een oefening, maar een hartmassage blijkt niet zo makkelijk als het eruit ziet. Wat pijn aan mijn vingers. Ik heb nu spieren in mijn vingers gekregen. Dus. Het was toch zwaarder dan je verwachtte? Ja. Ik dacht dat die pop omhoog sprong bij de schok, maar spijtig. Het is nu veilig om de patiënt aan te raken. Reanimeren lijkt simpel, maar er komt toch wat bij kijken. Ik wist wel dat je zo moest doen, maar niet waar je moest duwen of dat je moest blazen en de neus moest dicht houden. 1, 2. Arno is niet alleen. Heel wat kinderen in Limburg weten niet hoe ze een persoon in nood moeten reanimeren. Ja, dat is een moeilijke schatting, maar ik ga ervan uit dat, naar mijn eigen ervaring, dat ongeveer 80% van de kinderen niet weet wat ze moeten doen in acute situaties en zeker niet weten hoe ze moeten reanimeren. En als ik dan aan de Benelux-landen kijk, dan gaat het percentage toch wel naar 50-60%. Kuijvers voegt eraan toe dat er nog veel te weinig defibrillatoren zijn in Vlaanderen. En we gaan met een trekkende beweging in de buik richting naar boven. En... Er mag gelachen worden tijdens de les, maar de leerlingen letten ook zeer goed op. Ze zijn dan ook tevreden dat ze deze les krijgen. Ja, want je weet maar nooit als je ergens alleen rondloopt en je ziet het gebeuren, weet je onmiddellijk hulp in te schieten.